directe afstand krijgen. Check de naam uit op de toestand. Kom uit! As jij nog kwaai met mij, moet toch nou alreeds. Dat is iets wat ik wil vragen, wat mij lelijk plaat. Kom zit nou hier bij mij. Een man kan niet zonder een vrouw. Oeh, een beetje vaster. Zoals karma zonder de baai. En zonder die haai. Zo is ik zonder jou. Is jij nog lief van mij? Is ek die een bij die jy nog wil bly? Ons kan nog weer alleen. Oh, wat as jy my wil hee. Ek maak een plek hier ek vir jou. Ek sal vir ons een nieuwe huisie bou. Maar dan moet jy hier bly. Want ek is jy nog lief van my.